Je bent joggen naar de Friese Vlogger. Ik moet even een blokje om. Want ik moet even een OV-chipkaart hebben. Ik moet een persoonlijke OV-chipkaart hebben. Want ik heb een anonieme, maar als het een beetje legit wezen was bij de belastingdienst, dan moest het een persoonlijke hebben. Want anders kan ik me een reizende declareren, die ga je toch in het OV. En dat is natuurlijk wel heel belangrijk. Wat is dit voor stickers trouwens? Betten mist hij en Paken mist hij. Het drukste cruisepunt van Ljouwt, het Zuiderplein. Zo. En dan gaan we even naar het station. Geweldig. Wat is hier met water trouwens bij het station hier? Want zo, dat zit wat in van dat krimpspul. Hoe heet dat ook wel? Krimpfolie? Nee, hoe noem je dat ook alweer? Hoe noem je dat woord ook alweer? Wat om die stijgers in te zetten? Gewoon een zeil, denk ik. Zeil? En dan heb je een bepaalde wut voor. Krimpzeil. Want dat was nog van die kaasbranders, toch? Dat ze dat dag. Dan kent het zo'n koormeidje. Dat was nooit in een stijgerbouw zitten, denk ik. Nee, dat dacht ik al. Zie je, een beetje in een vakantie, denk ik. Dames en heren. Zo, zit daar kleren. Oh, je gaat niet op vakantie? Nee, ja. Ja, maar op de vlog. Ja, ja, op de vlog. Ik maak een vlogje inderdaad. Ja. Waar ga je naartoe? Ameland. Ameland. Zeker. Wat gaan jullie doen? Watlopen. Watlopen, ja? Ja. Maar dan kun je toch wel naar... Maar je gaat niet watlopen naar Ameland toe, toch wel? Ja. Met alles koffers. Ja, hebben jullie koffers boven het hoofd? Ja, maar dat is een hobby van me. Je hebt een YouTube kanaal, de Friese Vloggen. Ken je dat? Nee. Ik heb ook een hele mooie video heb ik gemaakt over het watlopen. Ik heb ook een hele mooie video gemaakt over het watlopen, ja. Zoek maar op de Friese Vlogger watlopen, dan zie je het wel. Kijk wat tips. Ja, dat is een kijktip. Dat is een bindende kijktip. Nou, dan gaan we daar naar kijken. Oké. Dankjewel. Nou, succes en veel plezier bij Ameland. Doen ze de groeten daar. Hoi. Pliesje. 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 Ja, je mag naar binnen. Ja, kom op. Dan doen we even een uurtje, want dat mag officieel, hè, want je bent de regels. Wat zijn de regels ook alweer? Wilt u... Nee. Ja, wilt u... Ja, dat is de regel. Ja, wilt u op dit station een beroep of bedrijf uitoefenen, reclame maken, teksten verspreiden, foto- of filmopnames maken, dan heeft u schriftelijke toestemming nodig. Ja, dat had ik net, hè. Dus, vanaf waar begint dat? Vanaf hier, dus zodra ik hier in de kamer voorbij dit boer nog, dan... Mij er weer om? Ja, hij mij nog weer om, hè. Goh, wat had die vrouw me goed geholpen, steeds. Van Arriva. Ja, fantastisch. Ze zei, nu mag misschien net een persoonlijke OV-chipkaart geven, maar misschien kan deze anonieme chipkaart die is nou haast, misschien kan die wel registreren, als het wel weer declareren kerst. Nou ja, zo goed komen. Ik eerst een heel verhaaltje, die vrouw in Holland, net als zeggen, pas op haar naambordje, dat is ook wel Fries cool. Maar ze zei, ze kon me net jaren, hè, dat ik een Fries prater weer, om in Hollands. Dus ik heb blijkbaar geen accent in het Hollands. Dus ik zei tegen haar van, hey, hoe zit dat hier met die OV-chipkaart? Want ik moet eigenlijk persoonlijke hebben. Nou, ik ga niet horen dat jij nog Fries praat. Dat is wel heel cool wezen. Hoi. Ah, goeiedag, hoi. Ben je aan het vloggen? Ja, ik ben aan het vloggen, ja. Online? Wat, sorry? Is dat online? Ja, dat komt online, ja. Ook op? Jawel, hè. Samen met Jalen. Ja. Wat zei het? Samen met Jalen. Jalen en Hoe heet die, en waar ben je toe? Eden. Eden en Jalen. Ja. En waar kom je bij? Pardon? Waar komt u vandaan? Ja, ik kom uit Leerdam, maar ik woon wel in Leeuwarden. Oh, Leerdam helemaal. Ja, eens verderop. Wat brengt jou in Leeuwarden dan? Nou ja, ik ben hier gewoon heen verhuisd. Toen ik, oké. ja, toen ik naar groep 7 ging. Ja, inderdaad. Ja. Maar kun je al een beetje Fries spreken of niet? Nee, niet echt. Ik kan het al gewoon prima verstaan, maar ik kan niet echt spreken, man. Nee, hè? Nee, man. Moest ik net leren? Wat is Ken uw wel. kanaal? De Friese Vloggen. De Friese Vloggen. Ja, de Friese Thuis Vloggen. sowieso heel op. Zou ik eens even abonneren, meneer? Ja, jongen, heb ik net. Op de Friese Vloggen. Wat? Ja, we zijn nou 12.000 abonnees, hè? Dus op zich, ja. Wordt niet lang meer. Nou, dan zien we die vlog zo wel. De Friese Vloggen. Ja, toch? Ja, dit is hem. Ja, dit herken ik wel, ja. Ik ben geabonneerd. Zo? Nou, maar zeer, jongen. Dat is fantastisch. Bijna 12k. Ja. Wat is er?
Lekker Het is bezig wel toch? een echt Gaat lekker dan. Ja. Nou jongens, ontjen. Fijn weekend, nog een weekend. meneer. Ja, ontjen. Ja, hoi. Hoi. Hallo, zoek je een Freekje Meijer? Hoi. Wat zei je? Hoi. Hoi, hoe is het met hem? Goed, wel oké. Wel oké. Wel oké. Is er ruimte voor verbetering? Jawel. Ja, wat is weer. er? Ben je ziek? Nee, ik voel me gewoon, ik weet het niet. Nee? Gewoon normaal. Oh, gewoon normaal. beter worden. Hé, maar wat ik vond, je valt wel op qua uiterlijk. Ja. Ja. Wat is het voor stijl? Gothic stijl. Hoe? Gothic stijl. Gothic? Ja. Jij zit, ben jij ook Gothic stijl of niet? Ja? Ik niet. Jij niet? Nee. Ik heb mijn eigen stijl. Oh, je hebt je eigen stijl, niet Gothic. Maar hangt het dan nog samen met een bepaalde muziekstijl of zo? Jullie luisteren Ja. altijd naar Gothic muziek. Hoe moet ik het voor me zien? Gewoon een soort van jaren 80 muziek en zo. Jaren 80? Ja, new wave en zo. Oh, oké. Weet je meer de Depeche Cure-achtig? Mode, The Cure, ja. Ja, hè? Ja. Dat is helemaal hip, ik wist dat niet. Is het nou pijnlijk om zo'n piercing door de neus? Of, Ja, dat wel, maar nu niet meer. Het doet niet meer pijn. Maar alleen als je het vergroot, zeg maar. Ja, oké. Ja. Heb je verschillende ringen of moet ik dat zien? Ja. Ja, nou, dat is wel opvallend in ieder geval. Mooi, qua make-up. Maar ben je lang mee bezig of niet? Ja, redelijk lang. Ik 30 Ja? minuten of zo. Ja, 30 minuten. Dan doe je altijd hetzelfde of is het ook telkens weer wisselen? Ja, wel wisselend. Ja, oké. Nou, dat is voor mij ongeveer 3 uur. 3 kwartier, ja, hè? Ja, jeetje. Nee, zo ziet het er ook wel uit. Ik denk van, oh, daar heb je wel wat moeite van. Ja. Nou, prima. Ik wens je veel succes in de winter hier. Het waait er als een ja. orkaan, man, hier. Komt het online? Hè? Komt het Ja, ik heb een online? YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ken je dat? Ik heb het ooit gezien volgens mij. Oh ja? Oké, ja, ik ook. Ja, de Frieske Vlogger, ja. Ik ga je volgen. Dus abonneer je hem, dan komt helemaal... Praat je ook Fries? Versteer je wel Fries of niet? Ik versta het wel, maar Nee, ik oké. kom uit Den Haag. Maar Den Haag doet het weinig Fries prutsen. De Rotterdam die heel doen het Fries jongen, maar weinig prutsen. Hé, dankjewel. Hoi, ja, dank je. Dus die oude heel doen het Fries in Den Haag, maar ze praten ook nog minder Fries daar. Hè? Het waait nou wel aardig, hè? Nee? Het waait lekker toch, hè? Het waait je lekker. Waar had je lekker door in de wereld die je zetten dat je erop waait? Dat zie je nog. Mustang denk ik, hè? Ford Mustang. Ja, Ford Mustang, mensen. Dat kan heel goed maar rijden. Dat is een soort sportauto in Amerika. De Ford Mustang. Onthoud die nou. Oh shit, het boord leidt ook al om. Gisteren denk ik dat opzet voor ik en zo'n roostje. Oh. Ja. Was dat naar de kapper dan net? Ik mag wel, maar ik Ja, is dat? ga Ja? mijn eigen kapper. Hè? Ja, maar wie het? Waar knip je je auto weer? Kameraad van mij. Ja, en was een kameraad die knipte, ja? Ja. Die had zijn eigen kapperszaak. Oh, weet je dat dan? In Drachten. Oké. Hoe heet dat? Barbaks. Barbaks? Ja, Barbaks. In Drachten. Nou, even zien. Nou, even zien. Wat is het gemeente? Of stadshoers, gemeentehoers? Dan moest het sowieso hoor, maar... Dus die was in gemeentehoers West, in oud? Nee. Nee, hè? Ja, helemaal gemeentehoertje, hè? Hij was al een mooi mij betalen, dus... ik zie een fietsers hier. Denk hier. Peterselie, krulselderij. Ik ben erbij. Aha, goeie. Waar ben je? Waar ben je, meneer? Sorry? Waar ben je? English. English? Nee, dat praat je in Engels. Dat jij zou wel. Ik heb een heel Hollands accent. Can you speak English, alstublieft? Geweldig. Ja, oh, daar is het gemeentehuis. Ja, ze is er wat stappen mee nou, joh. Ze is er wat stappen mee, joh. We doen het een soort van challenge bij ons op het kantoor. Maar de meeste stappen zetten, maar ik ben stevast de winnaar, want ik zet deze wel nou, tussen de 10.000 en 20.000 stappen graf bij. En Freek, stagiair, ja, die mag bij wezen van met de 4.000 held op een dag. De is net zo vol, hè? Nee. Ik ben echt een renner, dat is juist mooi. Ik ren alle dagen. Oh,
lekker die zin erin bij. Heerlijk. Ah. Ik wil op de hielen zitten trouwens Audi. Nails. Kunstgedoe. Nou, dan geef je heen. Ja, het is een mooi tuin dat ze erbij gaan. Zo, ja. Hier is het. Dit is het gemeentehuis, joh. En die vriendelijkste gemeente 2018, hè? Wist je toen dat wel? Maar heel vreemd, joh. Die vriendelijkste gemeente 2018. Man, hoe mij net maar ben. Ja, het is, ja, ze zijn net klaar met uurwerk, zie je het wel? Nee, de klok hing er nog net weer in. De wijzers dan vooral. Zie je, dus de wijzers zijn eruit. Dat is geen kerst, maar de wijzers zitten in ieder geval net in de orde houden. Niet de laatste met dwalen, met stijgers. Het is wel grappig om te zien, want de stijgers weer in recht, maar dat doen we natuurlijk scheef. Zo pad werden de stijgers lieken scheef die naar de toer. Dat valt allemaal meestal weer aan natuurlijk. Dan naar de EMAC. Ik ga een paspoort, prachtig. Dat zie je hier heeldig. Dat is fantastisch. Geweldig. Ik denk nog zo benut. Ik weet niet, ik ben een voetbaltasten onderwijs. Zo'n sfeertassen, vol drank denk ik. Dat is even vol drank. Zit er vol met drank die tassen. Rondvaart. Ja. Wat jong. Hé, zo. Roost. Roost, hoi. Daar werk ik voor, hè? Dat is wel een beetje aardig, hè? We werken voor de helft van de stad, jongen. Wat zijn er voor iedereen aardig wijzen, joh. Zo, hè? Zo. Zo. Kom op. Kom maar. Zo. Hè? Ja, ik ga naar de EMAC, de AMAC. Open. Gelieve de linkerdeur te gebruiken bij voorbaat dank. Ik toch, misschien had ze nog eens een kabeltje van de mini DisplayPort naar USB-C. Misschien had ze het wel bij zo'n tweedehands zaakje hier om de hoeken. Dan liep ik echt zo'n zaakje waar het soort van die domme kabeltjes aan. Oh, dit. Ja, hier om de hoeken is het. Er is een tweedehands winkel. Toch? Van die spultjes al hier en zo. Hoe de herhandeling zit, snap ik eigenlijk net, maar. Gewoon goed keepje, inkeepje en heel zo even keepje. De fiets valt dan wel. De das die valt eruit. De das die wij doen. Goed spullen dan. Ja, het zit er wel op, ja. Ja. Hoi. Goed spul, hè? Het zit er wel op. Wat zei je zo? Dat dacht ik, goed spul. Ik zit denk net voor niks. Ik ken me in klassiekers wel, hoor. Ik ben echt een Dusty, man. Ja. Zeg je Dusty of Dusty? Ja. Hier, zie je het kerken. Minister Tjerken ruim. Nou ja, we bereiden zijn we naar Eindhoven. Dan kan Freek daar gaan even wat editen. Voor zover dat het neder is. De meisje weer in ontslag, joh. Hey. Geweldig! Hey! Ja. Ik gooi met de camera onder te zetten en wat rond te rennen hier. Ik wil zelf wel omsprutsen. Misschien is dat ook een goeie niet in. Een goede video waar ze zelf een keer omsprutsen met erin. Zelf niks zeggen. Zo kennen, hè? Ah, goeie. Zo. Je is al een scooter omvallen. Ze hebben wat waarde dus, hè? Ja? Dit is wie, hè? Dit is wat de wien je doet, joh, misschien. De wien heeft zijn eerste slachtoffer geweest. Een stekende scooter. Wat leven we? Het is nog weer op de trein. Ja. Zo. Dan wil ik gewoon uit kantoor te blazen, joh. Boom.
moest ik weer dwaaien. Ik moest naar de winkel en ik ben een exit dan. Ik denk, dit is het waarom? Ja. Klinkt goed. De camera heeft goed beter houden hier, want ik waait er in de hand bij. Zo, en dan ga je weer verder. Bedankt voor het zien, meisken. Doe hem omheen en abonneren. Doei! Geweldig.